Goedenavond, dit is Nieuws in het Nederlands. De nieuwe commandant Peter de Vin zal voortborduren op het gedachtegoed waar Hans Lodder als voormalig commandant der zeemacht aan heeft gewerkt. Maar er moeten volgens hem nog wel puntjes op de i gezet worden. Woensdagavond droeg Hans Lodder tijdens een plechtige ceremonie zijn commando over aan brigadegeneraal der mariniers Peter-Jan de Vin. Daar berichten we gisteren ook al over. De nieuwe commandant vertelt welke puntjes hij bedoelt. Puntjes op de i. We hebben op dit moment een toekomstvisie voor de kustwacht en een lange termijn visie voor de kustwacht ontwikkeld. Nou, dat vergt ook een stuk besluitvorming op het gebied van financiën. Want dat betekent ook dat je de kustwacht voor meerdere jaren toekomstvast wilt maken. En dat vergt dus ook een stukje financiële intensivering, dan wel een stukje investeringen die je wilt gaan identificeren, die je dan nodig zult hebben om die kustwacht ook voor de toekomst toekomstvast te maken. En ja, die besluitvorming moet nu gaan plaatsvinden. De documenten daartoe zijn geschreven. Dus die helderheid is er. Ja, nu moet er bestuurlijk ook mee ingestemd worden, zodat er daadwerkelijk ook een aanvang kan worden gemaakt met het vervangen van bepaalde middelen. Lodder zei dat gisteravond ook in zijn speech. Hoe noodzakelijk is dat, dat materieel vervangen wordt? Nou, het materieel is nu nog prima in staat om, waarvoor we het ooit hebben aangeschaft, daarmee kunnen we ook prima uit de voeten. Maar nogmaals, de end of lifetime van middelen en materiaal komt in zicht. Dus als je het nu niet doet, gaat je dat in de toekomst in de staart bijten. Dus dat besluit moet gewoon nu genomen worden, zodat je ook over 5 jaar of over 10 jaar nog steeds over die goede middelen beschikt. Sommige trajecten duren 2 jaar. Een stukje onderzoek, om dan uiteindelijk te bepalen, moet het middel A, B of C zijn. Nou, als je weet dat over 2 jaar de middelen obsolet geraken, dan moet je nu beginnen met het nadenken over welk middel je wilt hebben om het uiteindelijk te gaan vervangen. Is dat ook een oproep aan Politiek Den Haag? Nou, Politiek Den Haag, ik blijf bij, schoenmaker blijft bij je eigen leest. Ik heb goede middelen en bruikbare middelen nodig om mijn werk te kunnen doen. Nou, die heb ik nu, maar nogmaals, voor de toekomst heb ik ze ook graag. En daartoe is inderdaad wel een stuk besluitvorming nodig. Eugène Middelhoff is de nieuwe plaatsvervangend directeur. Ik neem aan dat u ook bij die beslissing betrokken bent geweest. Is hij de goede man op de plek? Ja, wat mij betreft wel. Hij heeft een ongelooflijk netwerk, want hij komt van het land Curaçao. Uiteraard geeft hij mede gezicht aan de kustwacht in het Caribisch gebied. Dus hij moet ook voor de kustwacht Aruba, Sint Maarten en ook de kleinere eilanden. Daar speelt hij natuurlijk ook een belangrijke rol in. Maar ik voel mij enorm gesteund door het feit dat Eugène Middelhoff hier natuurlijk een ongelooflijk groot netwerk heeft. En bovendien, hij is zeer goed gescreend en uiteindelijk als de beste kandidaat boven komen drijven. Dus ik heb daar totaal, althans ik heb er enorm veel verwachtingen van en ik kijk heel erg uit naar de samenwerking met hem. Ja. Hoe lang zit hij op die post? Hij is net zoals ik redelijk recent begonnen, dus dat maakt het extra. Ik bedoel, hoe lang blijft hij zitten? Oh, hij is in principe aangesteld voor 5 jaar. Ja. En u gaat het 3 jaar volhouden? Ik hoop dat ik het 3 jaar mag gaan blijven volhouden. Nee, maar ik ga het inderdaad voor 3 jaar doen. Dat is nu het verwachtingsbeeld daarbij. Dus ik ben aangesteld voor 3 jaar. Tijdens overleg met de kustwacht gisterochtend is Venezuela niet aan de orde geweest. De VIN zegt dat er zeker zorgen zijn over de situatie, maar dat de situatie niet in zoverre dreigend is dat er iets verandert in de uitvoering van de kustwacht. Nee, daar hebben we het niet expliciet over gehad. Nee. Hoe zit het met die dreiging en dan ook wat betreft illegalen die ons eiland overspoelen? Nou, overspoelen, of ze ons overspoelen in dit stadium, dat betwijfel ik. Het is natuurlijk een zorg aan wat er zich op dit moment in Venezuela aan het afspelen is. Maar de kustwacht heeft middelen om daartegen op te treden, althans om de grenzen te beschermen. Die hebben we nu, die hebben we morgen. Dus ten aanzien van de zorg, die is er. Maar verandert er nu concreet iets in onze uitvoering? Nee, dat is op dit moment nog niet het geval. Nee. Dus de kustwacht kan het aan? De kustwacht kan met de huidige middelen en de huidige taakstelling die we hebben, kunnen wij onze taak prima uitvoeren. Ja. Toch was er een aantal dagen geleden een foto in, ik zag hem ergens, misschien op social media, van schoenen die ergens waren achtergelaten. Dat betekent dat er nog steeds illegalen, zonder dat ze gepakt worden, ons eiland binnenkomen. Ja, daar kan ik geen uitspraak over doen. Het zouden ook schoenen van iemand kunnen zijn geweest die toevallig kwijtgeraakt zijn. Dus dat vind ik een beetje speculeren. Nogmaals, de kustwacht is toerekend op haar taak. Zet zich daar naar volle eer en geweten voor in.
En daar wilde ik dat eigenlijk bij laten. U denkt dat, want de kustwacht is natuurlijk 24 uur per dag paraat. Denkt u dat het waterdicht is? Dat is lastig te zeggen. Ik kan natuurlijk niet inschatten hoeveel mensen er misschien toch nog tussen de Maas van net doorglippen. Dus ja, daar kan ik geen uitspraak over doen. Nogmaals, ik denk dat de kustwacht, en daar zetten we ons voor in. En dat blijven we doen. Ik had het over een dreiging vanuit Venezuela. Dat is misschien ook de laatste perikelen die daar plaats hebben gevonden. Er zijn handgranaten gegooid vanuit een helikopter. En Maduro heeft daarbij het woord oorlog in de mond genomen. Hoe denkt u daarover? Ja, daar neem ik kennis van en daar wilde ik het bij laten. Want dat verandert voor mij in dit stadium weinig aan het beeld wat ik heb over Venezuela. En dat is een interne problematiek en daar blijf ik verre van. Betekent niet dat de marine hier extra paraat is? We zijn altijd paraat. Dus dit verandert weinig aan dat beeld. Er worden geen extra voorzorgsmaatregelen genomen? We nemen altijd voorzorgsmaatregelen. Nogmaals, we zijn altijd paraat. En de interne problematiek in Venezuela op dit moment en de uitspraken die meneer Maduro voor zijn rekening neemt, die veranderen daar weinig aan. Dan tot slot even vooruitkijken. Waar staan we over 3 jaar met de Koninklijke Marine op Curaçao? Ik hoop dat we net zulke mooie dingen mogen doen als we nu doen. Dat we er misschien nog iets meer toe doen. Doordat de verbinding tussen alle ketenpartners die een rol te vervullen hebben in het verzorgen van de veiligheid van ons allen. Dat we nog iets meer naar elkaar toegegroeid zijn. Dat we nog meer vertrouwen in elkaar hebben. Dat we nog beter en sneller en efficiënter informatie uitwisselen. Op basis waarvan we gezamenlijk daadkrachtig kunnen optreden tegen de veiligheidsdreigingen die we kennen en die we ondervinden. Ik hoop dat ik daar een kleine bescheiden rol in kan spelen. En als we dan ook nog mogelijk al een stukje besluitvorming hebben weten te realiseren ten aanzien van middelen die we daartoe nodig hebben, dan ben ik een zeer gelukkig mens. De kustwacht is van vitaal belang, maar verhogen van het budget is niet mogelijk. Dat zegt minister van Justitie Quincy Guirigori in reactie op een oproep van scheidend commandant van de Koninklijke Marine Hans Lodder. Hij riep in zijn afscheidsspeech op tot het verhogen van het defensiebudget en vervanging van materieel. En ook de nieuwe commandant, Peter-Jan de Vin dus, beaamt dat er meer geld nodig is voor de kustwacht. Hoewel de minister zegt dat er niet meer geld beschikbaar is en geen beroep op Nederland te willen doen, wordt de kustwacht op korte termijn wel versterkt om de controles aan de kust te verhogen. Volgens Guirigori heeft niet alleen de kustwacht, maar hebben meerdere organisaties in de justitiële keten geld nodig. En hij probeert op een creatieve manier om te gaan met het budget. Hij zei dat gisteren tijdens de persconferentie van de ministerraad in antwoord op onze vragen. Minister, de scheidend commandant van de Koninklijke Marine, Hans Lodder, die heeft gisteren een oproep gedaan tot verhoging van het budget voor de kustwacht. En dat heeft Peter-Jan de Vin vanochtend ook voor mijn microfoon gedaan. Wat is uw reactie daarop? Is er meer geld voor de kustwacht beschikbaar en gaat u eventueel een beroep doen op Nederland? Wat ik op dit moment kan verklaren, het is een verklaring ik inderdaad, ik was daar aanwezig, gisteravond heb gehoord voor het eerst. Dus dat betekent dat ik op dit moment geen buidel heb om 10 miljoen uit de zak te halen om in kustwacht te steken. Dus dat is sowieso het eerste. We zitten met een strak budget en we moeten prioriteiten stellen. Wat ik wel kan zeggen is dat kustwacht en kustbewaking van vitale belang is voor deze regering. En dat heb ik vanaf het begin ook aangegeven. Dat betekent dat ik voor wat betreft onze verantwoordelijkheid als Curaçao niet alleen of niet in de eerste plaats in Nederland kijk, maar wat wij voor de kustwacht en voor de grensbewaking kunnen betekenen. Ik kan dan zeggen dat ik bijvoorbeeld gesprekken heb gehad met de Koninklijke Marechaussee hierover. Want een van de taken waarin de Koninklijke Marechaussee zich goed voelt, is grensbewaking over het algemeen. Dus ik heb al een kort gesprek met hen gevoerd hierover. En de bedoeling is dus op korte termijn de kustwacht en het werk die ze doen te versterken, zodat de controles aan de kusten versterkt zijn. Voor wat betreft financiën moet er gekeken worden voor wat er op dit moment mogelijk is. Ik moet zeggen dat niet alleen de kustwacht gelden op korte termijn nodig hebben, maar meerdere organisaties in diezelfde situatie zitten. Dus we zijn bezig op dit moment op een creatieve manier om te gaan, ook met het budget. Maar ik heb die informatie ook ontvangen vanaf gisteren en we zijn bezig om te kijken wat mogelijk is op korte termijn.
De Rijksministerraad heeft op voordracht van de ministers van Justitie Roger Bos benoemd tot nieuwe procureur-generaal van Curaçao en Sint Maarten en Bonaire, Saba en Sint Eustatius. Bos is sinds 2012 hoofdofficier van justitie van het parket in Limburg en sinds 1999 in diverse leidinggevende functies werkzaam bij het Openbaar Ministerie in Nederland. Hij heeft volgens het persbericht van het OM een ruime ervaring binnen het OM en is zeer gericht op interne en externe samenwerking. Zijn brede kennis en ervaring komt in de positie van PG goed van pas, aldus het OM. Bos zal op 1 september als nieuwe procureur-generaal van Curaçao, Sint Maarten en de Bes-eilanden beginnen. Minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Marilyn Alcalá-Wallet, ontkent dat het huidig interimdiensthoofd, Ricky Reumer, op non-actief is gezet. De minister geeft toe wel met een reorganisatie bezig te zijn om de juiste poppetjes op de juiste plekken te krijgen. Alcalá-Wallet kan niet garanderen dat er geen nieuwe mensen worden aangetrokken en ze vindt ook dat ze het recht heeft om dat te doen. Net als alle andere ministers dat doen, zegt ze. Ze kan wel garanderen dat de nieuwe poppetjes van alle kleuren van de regenboog zullen zijn en niet alleen van de par. Tijdens de persconferentie van de ministerraad werden naar aanleiding van onze vraag door collega's meerdere vragen gesteld over dit onderwerp. De minister gaf enigszins geïrriteerd aan de commotie niet te begrijpen en niet verder op personeelsgelegenheden in te willen gaan. Minister, ik heb begrepen dat u het hoofd van dienst van DOS op non-actief hebt gesteld. Kunt u dat bevestigen en waarom is dat gedaan? Nee, dat klopt helemaal niet. Eigenlijk praat ik niet graag over persoonlijke aspecten of over het personeel zo uitgebreid in de pers. Wat er wel is gebeurd is dat we bezig zijn met een interne reorganisatie van het hele ministerie en waarbij we de poppetjes op de plaats zetten waar we denken dat ze het beste tot hun recht kunnen komen. En binnenkort ga ik meer informatie erover geven, zodat iedereen weet wie in welke functie zit en waarmee ze bezig zijn. U hebt het over de poppetjes op de juiste plekken zetten. Er wordt gezegd dat u uw eigen poppetjes op de juiste plekken wilt zetten. Klopt dat? Ik ga uit van de kennis en expertise en ervaring van degenen die er zijn. En ik werk met alle kleuren van de regenboog. Niet alleen met de parkkleur? Nee. En betekent dat... Dat is de derde vraag. Je had al 2 vragen gesteld. Ja, maar ik wil daar toch graag even wat dieper op ingaan. Want ik wil graag van u weten of er mensen uitgaan of dat er ook mensen bijkomen. Op dit moment heb ik geen mensen bijgehaald. Het is een reorganisatie van de poppetjes die er al zijn. Zo moet je dat zien, tot nu toe. Maar het kan gebeuren dat ik extra poppetjes nodig heb. Zoals alle ministers dat hebben gedaan, kan ik ook, denk ik, recht hebben om zeg maar poppetjes erbij te halen. Het Human Trafficking Report is geen verrassing voor minister van Justitie Quincy Girigori. Hij zegt niet op het rapport te hebben gewacht en al stappen te hebben genomen, maar wil er weinig over kwijt verder. In het rapport staat dat Curaçao achterblijft in de strijd tegen mensenhandel. De Verenigde Staten roept op tot onderzoek van de overheid naar betrokkenheid van ambtenaren bij mensenhandel en prostitutie. Girigori zegt dat er al diverse trajecten lopen, maar het Human Trafficking Report concludeert dat, ondanks de onderzoeken die al lopen, dat de afgelopen 2 jaar niet tot veroordelingen heeft geleid. We vroegen Girigori tijdens de persconferentie om uitleg. De tweede vraag gaat over een rapport vanuit de Verenigde Staten, Human Trafficking Report. Daarin wordt gezegd dat er onderzoek gedaan moet worden naar ambtenaren hier op ons eiland in verband met vrouwenhandel. En welke stappen gaat u nemen? Dat klopt. Dat rapport heb ik ook begin deze week ontvangen. Dus ik kan zeggen dat er al diverse trajecten lopen. En daarover wil ik op dit moment niet direct nader ingaan. Maar wat ik kan herhalen is dat ik bekend ben met dit rapport. Maar ik ben ook bekend dat we niet op dit rapport hebben gewacht om bepaalde trajecten al te ondernemen. Dus al voorafgaand daaraan
zijn er bepaalde trajecten gaande. En ik denk dat de gemeenschap op korte termijn de resultaten daarvan zal zien. Heeft die inval bij de toelatingsorganisatie daar ook mee te maken? Nee, dat zijn aparte trajecten. Tot zover nieuws in het Nederlands. Ik wens u een fijne avond en een bon weekend. Na continuación, televidente, boa atención pa la noticia en español. Buenas noches, televidentes. Mi nombre es Gisela Suárez y les doy la bienvenida a esta su nueva edición de La Noticia en Español. Comenzamos. La ministra de Salubridad, señora Susan Camelia Roemer, se ha pronunciado en contra de los actos vandálicos que se realizaron en la quema de un terreno en el área de Chinchó. Es por esto que la ministra le pide a la comunidad que condene estos actos vandálicos en contra de la naturaleza de nuestra isla. Veamos la siguiente información. De acuerdo con la ministra de Salubridad, señora Susan Camelia Roemer, aquí en Curazao muchas cosas caminan fuera de orden y agregó que todo trabajador del Ministerio Público que actúe infringiendo la ley, la justicia debe hacerse cargo de él. Es por esto que entrará en cooperaciones con el ministro de Justicia, Guirigori, y con la ministra, Jesús Leito, para atender con todo aquel que se halle culpable de cometer crímenes en contra de las áreas naturales de Curazao. Asimismo, la ministra Camelia Roemer aseguró que unirá fuerzas con los demás ministros para poder atender con los culpables de quemar una parte de la naturaleza en el área de Chinchó y pide a la comunidad no aceptar este tipo de actos en contra de su propia tierra, pues todos debemos cuidarla. Ya que estamos en vísperas de la celebración de la bandera aquí en Curazao, la coordinadora del Servicio del Archivo Nacional, señora Mudien Catalina, insta a la comunidad para prestar mucha atención a la fecha del 1 de julio, pues se celebran los 154 años que nuestros habitantes locales descendientes de África consiguieron la libertad del gobierno holandés. Veamos más información en el siguiente reporte. El 1 de julio es una fecha que debemos tener muy en cuenta y celebrarla junto con el Día de Bandera, pues esta fecha conmemora la libertad oficial de nuestros habitantes locales descendientes de África de parte del gobierno holandés. Según la señora Catalina, se debe mirar al pasado con objetividad, puesto que Holanda fue el último país que le dio a las islas que colonizó la libertad. Y nuestro pueblo debe conmemorar y celebrar esta fecha con mucho orgullo, ya que hoy somos libres gracias a ese día. Lida Pant, manager del proyecto y colección NAM, declaró que un pueblo debe conocer muy bien su pasado para poder avanzar hacia el futuro, puesto que un pueblo que conoce muy bien su historia aprenderá a valorar con orgullo de dónde viene, sus raíces y su país. Lida Pant asegura que Curazao le dio a muchos países el coraje para poder luchar por sus pueblos y agrega que si no integramos nuestra historia real en el área educacional, no podremos ser un pueblo orgulloso ni patriótico. También lamenta que desde el momento de la abolición de la esclavitud, sistemáticamente se ha tratado de que el pueblo no conozca su historia. Es por todo esto que invita a la comunidad entera para celebrar el día 1 y 2 de julio por la libertad y por la bandera de un pueblo lleno de orgullo por su país. Pasemos ahora a lo más importante en materia internacional. Venezolana sigue exigiendo la liberación de los manifestantes. Diputados de la Asamblea Nacional de la Corriente Opositora exigieron al gobierno de Nicolás Maduro la liberación de 62 estudiantes que fueron privados de su libertad en la noche del jueves. En tres meses ya son 3.278 el número de ciudadanos detenidos por manifestarse en contra del gobierno. Nosotros vamos a seguir desde la Asamblea Nacional defendiendo a nuestros muchachos, defendiendo a los presos políticos. Aquí hay muchas violaciones de los derechos humanos, no solamente al ser detenido, sino en los sitios de reclusión. Según el dirigente estudiantil Daniel Ascanio, además de la detención arbitraria, la vida de los jóvenes estuvo en riesgo por la manera de cómo se realizó el procedimiento. ¿Cuál fue el acto que nosotros rechazamos y deploramos de la Policía Nacional Bolivariana? El haber cerrado las puertas en el camión con los estudiantes de mi universidad allí con el gas entrando al camión. Esto es un acto deplorable. Hasta el momento no se ha conocido respuesta de las autoridades a estas denuncias, pero el gobierno del presidente Nicolás Maduro, a través del ministro de Interior y Justicia, insistió en convocar el incremento del pie de fuerza policial y militar en 40.000 nuevos uniformados. Queremos informar que ya tenemos preinscrito 19.410 jóvenes, hombres y mujeres, que han decidido incorporarse
a la Policía Nacional Bolivariana. Por supuesto, ya en esta fase de captación viene la fase de selección y lo más importante es la fase de elección. La convocatoria se conoció horas después de que la embajadora estadounidense ante la ONU, Nikki Haley, denunciara ante los legisladores de su país que Estados Unidos tenía indicios de que el presidente Nicolás Maduro recurriría a las fuerzas militares para reprimir las protestas. Álvaro Algarra, Voz de América, Caracas. Reina el misterio y el escepticismo sobre el ataque del helicóptero en Venezuela. Las autoridades de Venezuela seguían buscando el jueves a Óscar Pérez, el piloto del helicóptero acusado de comandar un ataque terrorista. Lo culpan de lanzar 4 granadas contra el Tribunal Supremo de Justicia en Caracas. El miércoles encontraron el aparato en la población costera de Osma, a 85 kilómetros de la capital. Yo vi inclusive en hora de casi las 9 de la noche que pasé por aquí, la patrulla subiendo hacia los demás pueblos, pero no sabía por qué. Yo decía, ay, ¿qué pasaría? Pero no sabíamos que era que venían por lo del helicóptero. Los venezolanos viven en medio del misterio y algunos son escépticos sobre el ataque. Mientras que ocurría este show del helicóptero, se estaba, por un lado, aplicando una medida cautelar contra la fiscal, se estaba destituyendo al vicefiscal. Pero para quienes habitan cerca del Tribunal Supremo de Justicia, las cosas son diferentes. Sentimos que se oyen unas detonaciones de armas largas. Cuando venimos hacia el balcón para verlo, porque estamos en todo el frente del tribunal, nos damos cuenta que el helicóptero está lanzando unas granadas y entonces escuchamos la explosión. Y a pesar del miedo, algunos celebran el acto del policía y actor aficionado de 36 años, a quien se le acusa de estar vinculado con la Agencia Central de Inteligencia de Estados Unidos. ¡Viva Venezuela! Estábamos aterrorizados, apenas sacó la bandera del 350 y de verdad que fue un momento de felicidad, de esperanza. De verdad que los vecinos nos abrazamos, lloramos, sentimos unos aires de libertad. Aunque el gobierno socialista vincula el ataque con la oposición, esta se deslindó del hecho y continuó con las protestas que dejan 82 muertos en 3 meses, según la fiscalía. Alianza Pacífico muestra integración en tiempos de escepticismo. Los presidentes de los países que integran la Alianza del Pacífico llegaron el jueves a Cali, Colombia, en donde el viernes llevarán a cabo una cumbre del organismo. Los mandatarios buscarán acuerdos de libre comercio con las naciones de la región Asia-Pacífico. Para ello, quieren crear la categoría de Estado asociado, un rango intermedio entre las 52 naciones observadoras y los 4 países parte: Perú, México, Chile y Colombia. Los países, al unirse, al integrarse, pueden exportar más, pueden atraer más inversión. Eso genera más crecimiento económico y eso se traduce en más y mejor empleo. Los estados que adopten la figura de asociados pensada para enfrentar al proteccionismo suscribirán acuerdos comerciales con la alianza y sus miembros. Australia, Canadá, Nueva Zelanda y Singapur serán los primeros asociados. Chile, yo como presidente de Chile voy a entregar la presidencia pro tempore al presidente Juan Manuel Santos y vamos también a constatar los avances, los logros y también las tareas que quedan por delante. La Alianza del Pacífico es la octava economía del mundo y representa el 35% del Producto Interno Bruto de América Latina. Y en Estados Unidos, el presidente Trump se ha pronunciado declarando que la paciencia con Corea del Norte se terminó. El presidente de Estados Unidos, Donald Trump, dijo el viernes que la paciencia con Corea del Norte se acabó. La era de la paciencia estratégica con el régimen de Corea del Norte fracasó. Ha fracasado por muchos años y, francamente, la paciencia se acabó. El mandatario estadounidense recibió a su par de Corea del Sur, Moon Jae-in, y dijo que trabaja con ese país y Japón en una serie de medidas diplomáticas, económicas y de seguridad para protegerse del régimen de Kim Jong-un.
Moon buscaba apoyo para lograr algún tipo de aproximación con su vecino del norte y había sugerido que Seúl y Washington debían ofrecer algún tipo de concesión a Pyongyang. Sin embargo, Trump parece dispuesto a abandonar las esperanzas que tenía de una ayuda de China para controlar a Corea del Norte. Moon invitó a Trump a visitar Seúl en 2017 y aseguró que recibió una respuesta afirmativa. Alertan de cambio climático en glaciar que se derrite en el Ecuador. Embajadores de la Unión Europea escalaron el jueves a los pies del volcán Antisana en Ecuador para hacer un llamado a combatir el calentamiento global. Para aquellos que no creen que el cambio climático es de verdad un problema, tienen que venir aquí y observar. Verán que en realidad algo está pasando y tenemos que hacer algo. Científicos aseguran que el Antisana, de 5.700 metros de altura, ha perdido unos 350 metros de su glaciar en los últimos 20 años y que hacia 2050 podría retroceder hasta los 5.300 metros de altura. Esto implica una reducción en la cantidad de agua que tenemos disponible para abastecer a la ciudad de Quito. Y lamentablemente, pues este fenómeno es irreversible. Los embajadores europeos denunciaron la salida de Estados Unidos del Acuerdo de París, cuyo objetivo es contener el aumento de la temperatura global por debajo de 2 grados Celsius con respecto a la era preindustrial. Y en la nota de entretenimiento, Shakira y Piqué llegaron a Argentina para la gran boda de Messi. La ciudad argentina de Rosario seguía recibiendo el viernes a los invitados a la llamada boda del año. La superestrella colombiana Shakira y su pareja, el futbolista Gerard Piqué, llegaron antes del mediodía para acompañar por la noche a Lionel Messi y su novia Antonella Roccuzzo en su casamiento. Medios locales señalan que Shakira regalará a los novios algunos temas durante el festejo para sepultar los rumores sobre una supuesta enemistad con Antonella. Messi celebrará su boda con Roccuzzo, novia de juventud y madre de sus dos hijos, en el complejo de hotel y casino City Center en medio de fuertes medidas de seguridad. Unos 157 periodistas están acreditados para cubrir algunos momentos del evento, cuyos organizadores advierten es estrictamente privado. Los 260 invitados incluyen a compañeros y excompañeros del Barcelona como Luis Suárez, Cesc Fábregas y Carles Puyol, además de Sergio Kun Agüero, compañero en la selección argentina y otro de los grandes amigos de Leo. Esto fue todo por esta noche. Muchas gracias por su compañía. Sigan con nosotros. Quédense en CBA y su canal. Feliz fin de semana. De forma a que televidente e boletim de notícia para a AVE chegando ao seu final. Contente de poder apresentar para a AVE dia a mais, mas danke por boa atenção e passe uma feliz noite. E notícia, dava-te uma apresentação de KFC, Pizza Hut, Subway e Maduro and Curious Bank.